Ik ben aangekomen in Natal, na die busreis. Alleen, we zijn veel te vroeg aangekomen. Want we zouden pas om 8 uur 's ochtends aankomen. En het is nu, we kwamen om 4:30 zo aan. 4:30. En dus ik liep naar mijn hotel. Was die dicht. Dus ik bellen, zeg ja, ik kom pas vanaf 7 uur. Ik dacht, kutse, hè. En toen wist ik even niet wat ik ging doen. Dus ik dacht, ik ga naar het strand, want dat is toch om de hoek. Dus ik lig nu op het strand. En de zon komt bijna op, over een 30 minuten. Dus ga ik dat even kijken. Maar het is echt druk hier op het strand. Iedereen is aan het zwemmen en zo. En allemaal gekke gymnastieken en zo. Maar ja, ik ga even soms onder gewoon op gang kijken. En dan, dan hoef ik nog maar een uur of zo te wachten. Dus dan ga ik even eten zoeken. Maken. Dus ik ging eerst naar het strand. Het was fucking heet. Ik moest de hele de zee in om af te koelen. Die zee was wel koud trouwens, maar wel lekker. En toen ben ik heb massage genomen van een uur. En toen ben ik gaan eten. En nu ben ik er eindelijk. Maar het is fucking groot. Tenminste, kijk, ik heb 1 kingsize bed. Een heel ander groot bed. En nee, wacht, ik ga het even laten zien. Kijk, hier kom ik binnen. En dan heb je hier een badkamer. Very nice. En dan heb je dus hier 2 bedden. Maar je hebt niet echt een raam naar buiten. Alleen dat kleine dingetje. Maar ja. Ik ga... Lekker privékamer, heerlijk. Ik, volgens mij vlog ik echt weinig, ik weet niet. Ik heb niet eens in de gaten, maar het is nu 8:00 s'avonds. Ik heb net gegeten en ik heb, wat heb ik vandaag gedaan? Ik ging na die massage en zo en bla bla bla, ging ik even een dutje doen. En toen ging ik naar het strand. Ging daar liggen. What else? En toen ging ik eten en naar zo'n shoppingmall. En dan ben ik hier. Want ik moet morgen vroeg op. Ik ga om 7:15 ga ik met de bus naar Moiné. Dat is 5:00 met de bus. Dus ja, want ik was hier alleen voor een tussenstop. Want anders moest ik... Als ik gelijk naar dat Moiné ging, dan moest ik echt 15-16 uur in de bus. En dat... van 10:00 al veel, dus dat is dan 16:00. Dus daarom dacht ik, ga even een dag hier. Even chillen. En iedereen zei helemaal dat het hier fucking toeristisch is en zo. En niet de moeite waard en zo, maar... Nou, ik vond het helemaal niet toeristisch. En vooral als je in de ochtend naar het strand gaat, is echt chill. Toen ik vanochtend... Ja, normaal zou ik dat ook niet doen, maar... Ik was om 7:30 of zo op het strand... En het was echt rustig. En de zon scheen gewoon fel. Het was hartstikke heet. Ja, het is echt lekker. Dus ja. Maar ik weet ook niet. Ik begin ook... ik begin of ik sluit ook nooit de vlog af of zo. Dus volgens mij is het gewoon een doorlopende video. Maar ik ga het wel nog splitsen. Dus ja. Maar ik weet niet wanneer ik het ga splitsen. Dus als ik het hier ben gaan splitsen, dan bedankt voor het kijken. En zie ik je in de volgende vlog.
Als ik hem hier niet ga splitsen, dan plak ik dit stukje ergens anders. Vanochtend had ik dus die sunrise tour gedaan, dus naar die duinen met zonsopkomst. Dat was echt mooi. Echt mooi, maar wel heel toeristisch. Maar dat was dus, ik moest al 4 uur weg. Dus toen het duurde tot 9 uur, dus om 9 uur ging ik gewoon slapen. Ik was kapot. En nu ben ik eindelijk opgestaan uit de dood. Maar ik wilde nog mijn camera laten zien, aangezien dit echt maar 2 euro was. Fucking cheap. Kijk, binnen en dan heb je hier 4 bedden, let niet op de rotzooi. En die badkamer, die is wel echt mooi voor 2 euro. Kijk, gewoon regen tussen alles. Dus ja, 2 euro, dus geen geld. Dan is dat niet scherp. En ik ga nu even geld binnen eerst. En dan ga ik bij het zwembad chillen en eten en niks doen. Vietnamese oorlog en zo. Ze zijn allemaal hier in de tank.
En zo. En ik ga hier anderhalf dag blijven en dan vlieg ik naar Thailand. Zo goed ze dit mogen gebruiken. Ik kan dat echt niet voorstellen. Maar... dit zijn dus bommen. Ik weet echt niet dat er zo goed uit. Dat het er zo goed uitzag. Ze hebben hier ook Zara en zo en H&M en al die winkels. Alleen het is weer veel duurder dan in Nederland. Dus ja, ik heb niks gekocht. Ik heb alleen een vest van Adidas gekocht. Was dan bij die broek type. En verder, ja. Ik heb het hier wel gezien. Maar ik ga dus denk ik dadelijk naar de bioscoop. Naar de Lion King of zo. Want ja, ik heb gewoon even zin om... chillen. En ik ga ook uitslapen morgen, want heb je deze ballen gezien? Oh. Dus ja, dat ga ik doen. Morgen heb ik nog geen planning. Dus ja, je kan hier, je hebt zeg maar van die dagtrips naar, of van die tunnels van de oorlog, of naar zo'n rivier waar je doorheen kan varen. Maar ja, ik heb niet zo'n zin om helemaal vroeg op te staan en zo, en dan de hele dag weg te zijn. Dus. Ik weet niet, ik denk dat ik gewoon hier blijf. Ik weet niet, ik ga morgen wel naar zo'n skybar om af te sluiten. Verder ik. Ja, ik ga denk ik zo naar de bioscoop. Goedemorgen. Het is inmiddels donderdag. En vandaag is mijn laatste dag in Vietnam. Mooi. Maar ik ging gisteren nog naar de bioscoop, naar de Lion King. Dat was echt een leuke film. Ik had hem voor de tweede keer gezien, maar het bleef leuk. En ja, vandaag, het is nu 12:30, dus ik heb lekker uitgeslapen een keer in mijn leven. Dus ik ga zo naar buiten. En ik ga even een paar souvenirtjes halen nog. En ik weet niet wat ik ga doen. Een beetje rondkijken. En vanavond ga ik naar zo'n skybar. En dan zit het er alweer op. Maar ja, ik ga dus morgen naar Thailand. Daar ben ik ook wel blij mee. Ik heb er wel zin in. En dan naar Thailand. En is hier ook geen zee of zo, een zwembad. Dus ik kon niet even lekker afkoelen. Maar ik ging net naar zo'n shopping mall. En iedereen kijkt me daar aan. Maar ik ging naar zo'n shopping mall, want daar is het lekker cool. Dus ik heb toch wat gekocht. Maar ja, het is echt niet gunstig om hier te shoppen, want alles is duurder. Zeg maar die Zara en Stradivarius is gewoon duurder. Dus ja. Ik ga nu naar een markt toe, dus ook binnen. Dus geen zon.
wandelen. Ik ben nu op het vliegveld. 6:00 Nee, 7:00 Oh, en deze tas is zo zwaar. Ik kan niet aan. Ik loop 1 minuut met dat ding. Ik heb al gelijk schouderklachten. Even een sappie. Maar ik ga dus weg uit Vietnam en naar Thailand. Ik ben eindelijk door de paspoortcontrole en check-in. En het is nu 8:30 en ongeveer 9:30 gaan we vliegtuig. Maar ik moet nog mijn handbagage of door die douane en zo. Dus ik hoop dat ik het red. Ik zit eindelijk in het vliegtuig. Echt, ik was misschien de laatste die instapte. Ik heb nog nooit. Ik was gewoon 2 uur van tevoren aanwezig. En nog was het te kort. Maar goed, ik zal nog kort aan het inladen. En we vliegen over 10 minuten of zo, denk ik. Het is 1.5 uur vliegen. En ik had eigenlijk een plek gewoon aan het handpad. Een paar rijen voor. Maar hier was een hele rij vrij, dus ik zei, kan ik hier zitten? Dus nu heb ik een rij voor mezelf. Bij het fix ik weer even. Dus ik ga nu naar Thailand. Het is al middels 9:30 en we zouden om 9:00 vliegen. Maar er stonden echt 4 vliegtuigen voor ons te wachten om op te stijgen. Dus we gaan steeds wel een plekje naar voren, maar het duurt best wel lang. En hoe komt er rook uit? Er komt allemaal stoom vanuit het plafond. Ik ga dus naar Phuket, alleen ik wil daar echt niet blijven, want ik haal Phuket. Dus ik wil gelijk door naar Phi Phi. Maar ik kan geen tickets meer online vinden. Dus ik moet dat daar even gaan regelen. Ja. Ik hoop dat het weer goed is. Nu is het wel goed weer namelijk.